Jan Thomas, goedemiddag. 10 om te zien en met een nieuwe single. Ja, klopt. We zijn erbij deze keer. Ik voel me super vereerd dat ik erbij mag zijn. En we gaan ons keihard amuseren hier aan de zee. Het is toch iets iconisch en ik ben blij dat ik er deel van uit mag maken. Jouw nieuwe single is er eentje samen met Gers Pardoel. Romeo heet hij. Vertel eens, waar gaat hij over? Het gaat eigenlijk een beetje over hoe dat je als klein, jong persoon nog niet echt goed weet hoe dat je iemand moet benaderen en nog niet echt de ballen hebt om dat te doen of zo. En dan, met dat je ouder wordt, dat je dan eigenlijk wel de skills hebt om het meisje te veroveren en binnen te halen. Dus daarom een beetje zo die insteek van Romeo en Juliet. En ik ben kei blij dat Gers er ook op staat. Voor kleine Ian is dit toch wel echt een full circle moment. Want voordat ik zelf met muziek bezig was, luisterde ik al naar Gers. Dus ik ben heel blij en ik voel me echt vereerd dat hij op de track wou springen. Ja, hoe hebben jullie elkaar gevonden? Wij hebben elkaar zo een aantal jaar terug leren kennen, backstage. En we hadden een aantal gemeenschappelijke vrienden, producers, waar we wel zo elkaar zo wat eens tegenkwamen. En dan is er daar wel een vriendschap gegroeid en hebben wij ook Klopjacht bijvoorbeeld samen gedaan, een tv-programma. En doorheen de jaren gewoon kon ik advies vragen ook aan Gers, van wat vind je van dit, wat vind je van dit. En nu is daar een samenwerking uit voortgevloeid en ik ben echt super blij. En wat zijn de volgende plannen? Wat staat er nog allemaal op jouw agenda of muzikaal? We hebben heel veel nieuwe muziek klaar, dus meer daarover binnenkort. Het gaat zeker niet blijven bij alleen de single nu, Romeo met Gers. Er komt zeker en vast nog meer aan natuurlijk. Ah, dus er komt een volledige plaat? Misschien wel. Maar ja, we zijn zeker al aan het bouwen naar iets en meer daarover binnenkort. Nederlandstalig volledig? We hebben gekozen voor het Nederlands. Dus alle nummers die ik de laatste maanden heb gemaakt in de studio zijn dus ook Nederlandstalig. En echt wel mij aan het amuseren met mijn moedertaal. Echt wel.